Er komt een album aan. Ja, we zijn druk bezig. Een aantal nummers al opgenomen. De bedoeling was dat het oktober, november uit zou komen. Maar we hebben toch besloten om het niet in een haast gebeuren te krijgen. Dat we het toch later uit gaan brengen. Dat wordt het waarschijnlijk maart, april. En ja, we zijn nog met een paar nieuwe nummers bezig nog. En een paar andere dingen nog bezig. Dus het staat allemaal te gebeuren. Maar het heeft nog een staartje allemaal. Nee, het wordt gewoon Peter Beense met een album met vlotte, gezellige liedjes. Beetje feestdingen. Een paar ballads erop. Gewoon lekker ouderwets Peter Beense. Maar ook een paar verrassingen. Want ik ben ook bezig met een duet met mijn dochter. Weer een nieuwe. Maar het is een verrassend iets. Het wordt weer even iets anders dan dat wij ooit gedaan hebben. En ja, ik heb nog een paar. Ze gaat ook zelf een solo dingetje doen. Dat is ook wel leuk om te melden. Maar dat heb ze ook nog nooit gedaan. Dus, en dan gaat ze zelf beslissen of ze het uit gaat brengen of niet. Maar dat even terzijde van mijn album. En ja, voor mij zitten er ook een paar hele speciale dingen op het album. Dus nou, ik zou zeggen, zo gauw het zover is, dan hoor je mij weer voor de camera verschijnen. En zie je me verschijnen. En dan ga ik er uitgebreid over vertellen.